Dit is het beeld van de laatste tijd op Rijksweg A7 in Friesland. Een opvallend gruttel ongelukken over een langere periode. De laatste weken zelfs nog 4. Zo is het bij Oude Haske om het hutje raak. Maar ook op orenstikken gaat het te vaak mis. En dat had verschillende oorzaken. Nou, wat je veelal ziet is toch, met name in wat wij bijvoorbeeld zien in de nachtelijke uren, dat de snelheden regelmatig fors worden overschreden. En dat is natuurlijk niet wat we willen. We zien allerlei ander hinderlijk gedrag. Bumper kleven, onnodig links blijven rijden, te dicht op elkaar blijven rijden. Dit is het beeld wat de belutsenen veregensteert. Een sneldiek dat het verkeer meestentijds normaal terugriet en het tal ongelukken behind bloedt. Want het is alarmfase 1 van de A7, zei ze van de Monsijn bij de presentatie van A7 Veilig in de nieuwe Noordelijke Meldkamer in Drachten. Deze Rijksweg wordt domineerd door een gruttal asociale hutrieders, die in de meeste gevallen verantwoordelijk binnen voor het hege aantal ongelukken op deze dik. De dik die loopt er prachtig in vanzelf. Het is een prachtige twaalfbaansdik. En de meesten die kennen dat hutrieden en ze rieden er ik hut. Dat kan een verklaring wezen. Ja, nu gaat het te bot uit. Op sommige stikken wel. De oorzaak van alle ongelukken leidt voor 90% bij de bestuurder. En die krijgt het de komende tijd flink voor de kiezen. De komende 2 jaar wordt er extra gecontroleerd, onopvallend, opvallend. Mijn laser, op alcohol. Dus de meesten die zullen politie zijn op de A7. Het gaat vooral om ook richting die weggebruiker te communiceren van jongens, met elkaar moeten we dit gedrag veranderen. We moeten anders met elkaar omgaan, ook op de weg. Hoe communiceer je dat? Wat zijn die middelen? Nou, we hebben onder meer een website, die gaat vandaag ook in de lucht. www.a7veilig.nl, excuus. En daar zullen we ook de weggebruiker enquêteren. Dus ook door middel van... Daar kijkt die hardrijder toch niet op die site, of wel? Nou, daar gaan we wel vanuit. Het wordgearworking valt van de morgen echt geregeld in Drachten. Politie, KLPD, provincie, Rijkswaterstaat en Openbaar Ministerie. Ze willen het in het raam van A7 Veilig allemaal kort waan. Want dat maakt de kans nog groter om de veiligheid te verhogen, zo zeggen ze. Hier heb ik meer steun van elkaar. De wegbeheerder erbij, als er wat is, dat site de dik is net goed. Wij moeten de dik aanpassen of de politie site wegbeheerder zit er eens naar. De contacten lezen volle dichter bij elkaar. Ik denk dat er beter van wordt.